Examenpraat. Nou, dat lijkt me niks. Ik ben net zo goed om vertellen van een grote groep mensen. Dus, Nou, docent, dat lijkt me nou net echt iets voor mij. Ik ben een beetje van de Hudde Onpark, dus nou, met die bands maar net rondlaan. Het is zo net zoveel ongelukje eigenlijk, want al die rad ben je steeds om neer. Dus, was mij dat wel aardig vervelend van een docent en ja, het liep me net heel veel om. Nou, het is wel grappig dat dat vreemd is, want ik ben docent hier nou is, maar ik ging een opleiding van de PABO op de basisscholen en dus ik vind het gewoon super leuk om dat te worden. Ik zou het niet, nee, ik wil geen docent worden. Waarom? Geen flauw idee. Ik heb het denk ik niet in me zitten. Leuk. Ik geef volgend jaar de docentopleiding beeldende kunst en vormgeving van. Dus dat vind ik leuk. Ja, dat lijkt me helemaal niks. Ik kan niet zo goed uitleggen, dus dat wordt een beetje lastig. Examenpraat.